rijden. Dan moet je weer opnieuw beginnen. En dat noem je dus nu in het Nederlands Sisyphus-arbeid. En dan moet jij het dus Eerst waar ben ik beginnen? Laat ik met de C beginnen. Ja, zullen we dan maar meteen stoppen dan? Want dit is zo. Was het een S? En weet je, we kunnen hier een hele lange lijst in godsnaam van niet. maken. Ja, dat vind ik ook zo lullig. Maar Ik begin begin met met een C. het begint met een S. Sisyphus. Nee, dat had ik niet goed gehad. Dat weet En ik dan nu al. met een Y en een F en een U en een S. Dus helaas. Maar wat grappig dat je had gedaan. Dat vind ik dan wel weer leuk. Ik schatte je hoog in, maar helaas. We gaan naar het team van Guus. En we beginnen met Tess. Hij verstond syfilis. De syfilisarbeid. Syphilisarbeid. Bestaat dat ook? Ja, zeker. Dat je denkt dat het weg is, maar dan is het toch weer. Papa, James is 5 en Niet bij de syphilis, we waren bij die Tess. andere is 1 en Henry is 3 en Rechtszaak. en die C. H. en die en D. Thomas' vriendin is ook 1. A. K. Er zit een Annetje onder het gras. Er zit een S tussen. Het is rechts. Zaak. Daar kan je je vergissen. Wandel maar, een moeilijke. En ik weet niet of je weet wat het is. Ik wil het met liefde uitleggen, maar jij moet het spellen. Reconvalescent. Wat? Reconvalescent, als je reconvalescent bent, dan ben je herstellende. Geen Latijn gehad op de middelbare school? Alleen dat Maar ik ga het wel proberen te spellen. Reconvalescent. Re. Dus E. Ja? dan nu de E. C. O. N. Gaat hartstikke goed. F. A. L. E. S. E. N. Bijna. D. Van Dirk. Ja, ik vind hem wel leuk, maar hij lijkt niet origineel. Er zit een C in, een S, C. Dirk, dat begint met een D. Je Toch, was pap? helemaal weg. Ja. We Ja. gaan nu naar die beroepen schrijver.